De tweede Sildij bij de IFK's is altijd op staren op zee. En die boei, dat is dan de hege tonne. En die moest heel nog voor de wedstrijd versleept worden. Want de wien kwam eerst uit het eerste en toen in letter naar het eerste. En dat betekent een oren route en die lijn in Hielendal onderin. 20 minuten later starten en dat dienen we onboord bij Sibo Sisling. Jongens, doe maar, Sielen maar. En dan is de spanning aan boord. En de spanning ik te snijden bij Walter de Vries. Hij kon eigenlijk net eerst goed die startlijnen onzielen. Dat Sibo daar geen last van had. Ja, zie het Walter de Vries niet en zie je Elke Dijkstra aan. Ja, dan zei het Elke Dijkstra, Walter, nog maar even een rondje draaien. Want oors dan protesteer ik daar eruit. Ja, en als je zo'n mooie wedstrijd gewoon hebben, dan denk je, nou, dan moet ik maar op een ei. En dat betekent dan heel op de laatste plak hier nog achter de Lonneke van Jappie Bandstra starten. En dan zie ik dat het hele veld in een goed uit elkaar leidt hier naar die hege tonneta. En dan is de strijdber uit Drielst is dan als eerste. Mijn skipper Sibo Sisling. Dit is eerst om de ton nog voor het skip van Jacob Huisman. De nummers 1 en 2 in de wedstrijd op dit stuit. Maar daarachter, hoe komt het dan? Nou, daar komen al die schepen bij elkaar. Oer bakboot en oer stuwboord. Hier de Friesjaan met Robert de Jong. En daartussen komt heel mooie Martin Vlasbloem komt er tussen terug. Bij de verwisseling. Daarachter wordt Lolle Schakel het net aan. Hij draait achter die schipjes terug. Ja, komt dat wel goed met Martin Vlasbloem. Slag het dat, want hij komt door een stuwboot en dan komt een paar onbroers vanzelfs. En die in het Siep Meijer. Ja, daar moet je altijd voor oppassen, want dat is een hele toekersieler. Nou, het slag het nog maar correct. Hij kent er mooi voor. En ik, Michiel Kalsbeek, mij de raderhoek, die leidt er naar boeten. En die kan ik nog aansluiten. Centimeter. Een hele mooie slagdocht hij met de Soen en Wol. En hij prikt hem er nog tussen. En in het Vardewiense rak krijgt hij het allemachtig gewoon een stok. Met diezelfde Siep Meijer. Een loefduel. Een van de bobberste plank. Siep Meijer brengt diezelfde centimeter heel nog voort. Hij brengt hem eigenlijk gewoon het cruiserek weer in. En dan vindt Siep Meijer het echt wel goed. Want ja, je kan wel loeven. Maar het betekent echt dat je alleen nog maar meters taai. En dan kan de concurrentie in de vorm van Peter de Koe daar gewoon van profiteren. Ja, dat word je vanzelfs net uit je Siep Meijer hieten. We gaan op naar die ton. Die Vardewiense ton. Hoe komt het dan? Want er komen een stuk of 6, zo'n misschien wel 8 scootjes niet een taggelijk aan. 20 meter het stuk. Hoe draai je dat spul tegelijk om die tonnen heen? Nou, dat gebeurt heel erg krap en maar exact toe. En dat binnen skippers van de bopperste plankje. Hier Michiel Kalsbeek met de raderhoek. Draait binnen terug. Peter Koes zei van dankje de koekoek. Ik had de volle in het laboret verliezen zitten. Ik draai er mooi rom omheen. En ik zocht vol. Ik wilde er geen les van hebben. En er is een slachtoffer. Tony Brundel, de winnaar van Sneun. Hij kan die tonnen net onzielen. Omdat er gewoon geen roemte is. Ja, wat maak je dan? Ja, dan maak je gewoon weer op een die ton draaien. Ja, dan zit je niet in het middenveld. En dan zit je Hielendal achterom. Ja, dat is konde vanzelfs. Maar Hielendal in het voorrein. Sibo Sisling, soeverein op kop. Want Jacob Huisman, ja, die kan hem gewoon net bezielen. En Sibo Sisling, die weet dat. En die zei even, goeie dag in de familie. Want daar aan boord hebben wij de heegwerkers staan. En dan deze actie bij die lege tonnen. Delmer los, leidt niet een heel nog vast. Met Peter de Koe en de jonge Jasper van Siep Meijer. Een onervaring is er west. Er wiert een min rondte om al die schepen daar om die tonnen heen te krijgen. Maar wat er ook correct bad is, dat weten we eigenlijk net niet eens. Dat moeten we nog maar eens even jaren. Maar er is een geweldige onervaring geweest. Suggers naar die enorme doek die het in de jonge Jasper zit van Siep Meijer. Ja, paniek op het achterdek bij Delmer los. Wat moeten we? Want er komen nog volle meerscootjes, jongen. Die komen er om broersen. Hier, Jappie Bandstra met de Lonneke. En daarachter ook nog Elke Dijkstra met de oude Zeug. Dan mag je er voortwezen, want dat word je zelfs net. Dat die schepen het west nog je heen gaan. Ja, deze situatie die zal nog heel wat peteren opleveren, jong. Want er is één ding is wel duidelijk vanzelfs. De rerenvlagen die wapperen heel grutsk op de zee. Hier bij Peter de Koe. Hij heeft slachtoffer. En nog een rerenvlagen vanzelfs. Hier bij Siep Meijer. Nou, en dan is er vanzelfs geen verrassing als ik Joost is dat er bij dat orenskip Delmer los, de losboy, de Bruttepier ek een rerenvlaag is. Dus dat wordt nu nog een heel gevecht in de jurykamer. Maar het mooie gevecht op het wetter is ik hier. De raderhoek, Michiel Kalsbeek. Hij draait, oerstuwboord. Varre kop van 2 orenscootjes die er echt om donder in komen.
Lukt hij dat, jongen? Zil dat wel slagje? Want dan leidt Jeroen de Vos mij de Elkje 2. Die leidt daar heel wel achter. Die kan het redden, die draait me voort. Want die zegt, ja, ik wil er net tussen. En dat weer dan de strijd om de derde plak. Maar niet in deze, Tony Brundle. Hij docht een hele gevaarlijke manoeuvre. Om van het 10e naar het 5e, 6e plak te komen achter Peter de Koe. Hij draait heel krap om die ton. Oersielboord. En daar komt Siep Meijer aan. Broezen. Mijn lolleschakel. Hij draait hem voor de kop. En hoe had Siep Meijer ik maar een beetje opstuurt, dan is Tony Brundle gewoon het bokje en dan krijgt er een protest. Maar het kan olie maar krap. En dan ben je een hele grote ziel. Als je dit ontwarren en dat het echt nog slaget. De grote winnaar van Joert. Dat is deze man. Mij de strijdber Udrilst. Nimmer Noors dan Sibo Siesling. En hij docht Joert goede zaken voor het klassement. En zo ziet het er dus uit in de uitslag. Dit is een voorlopige uitslag. We zeggen de Sibo Siesling, Jacob Huisman op een tweede plak, Martin Vlasbloem tredde en dan gaan we terug naar onderentaal nummer 8. Op deze kaart is de goede verwachting maar Walter de Vries, de kampioen van Vliene Ier. En dan komen we op de tweede kaart de winnaar van Sneu, de Lietse Lies, op een 9e plak. En dan hebben we de protesten, Sien Peter de Koe, Olve Delmelos en Sanne Onderen de Jong Jasper. Op een 15e plak en dan Jappie Banstra, maar de Lonneke op een 16e plak. Alweer voorlopig. En dat jou dus ik een voorlopig klassement. We zullen er even kwart naar. Sibo Siesling zit ik op het eerste plak met 2,9 punten. Jacob Huisman, ik constant met 5 punten. Tom Brundel, 9,9. Zie je favoriet zoek zij in dit rietje. En dan komen we bij het tweede rietje. Dat begint met de nummer 9, Soen en Wol, centimeter. En Sanne onderen gaan we dan. En eindigen we op nummer 16, Frisia met Robert de Jong. 28 punten.